zal het zien. Klein Vassag. Vassag. Volgens mij is nou de Euvelbuurvrouw is hier nog... Nee. Oh, hoi. Is die mevrouw nou naar u aan het bellen? Ja. Maar, hallo! Ja. Hoi! Kom maar naar binnen. Nee, ik wil niet op de tv. Oh, Nee? wat is... Maar, kom naar binnen, want anders mag komt dat? de soep Ja? over. Anders komt de soep over. Oh, kijk! Kijk, mooi hè? Ja, Dat is- leuk! Dat is mijn dingen. Goede ochtend! Ja, haha, zegt hij. Ik was net met de aspergesoep bezig. Oh, lekker! Dat dacht ik ook. Nou, wat lekker. Dan zet ik mijn briefjes aan. Ja, wij komen het licht brengen. Oh, heerlijk. Is dat goed? Ja, met de paas is wel helemaal goed, hè? Proten we Limburgs of niet? Gewoon, ja. Ja? Ja, wij zijn geen echte Limburgers, maar we wonen al langer in Limburg in Gelderland. Dus Oké. wat dat we... Ik zou zeggen, zoek plaats. Nou ja, wij vroegen ons af, Ja. waar komen de woorden klein Vassag? Oostenrijk. Ja, verkeering gekregen. Met elkaar? Ja. Ja, meestal wel, ja. Ja, nee, ja. Oh, dat kan ook nog een ander, ja. Maar dan Precies. kunnen we het niet op het huis. Het kan, het zou... Maar ga zitten. Nee, wacht even. Nee, Oh. want anders dan zitten we meteen zo en... kent u het programma? Ja. Onderweg, ja? Ja. Oh, want... Ja, je waar de poststraat verder bij Den Hoed bent ook eens geweest. Bij Den Hoed, ja. Ik moet zeggen, ik heb zelden zo gelachen als toen bij mensen van Den Hoed. Ja. Met al die bijnamen. Ja. Ja, die vergeet ik nooit meer. Ja. Die uitzending. Die weten wij niet. Oh, die weet... Nee? Ja, we kennen wel wat mensen met bijnamen natuurlijk, maar dan moet je dat van horen. Omdat wij hier niet geboren zijn, hè. Maar in Gelderland. In Gelderland wel. Hoe ver in Gelderland? In Bunningen. Land van Beuningen. Maas en Waal. Ja, nou, dat is is nog... niet zo dat dat keuren we nog net goed. Dat is een beetje... Een beetje zo, hè. schemergebied. Ja. Maar klein Vassag is dus... Waar precies? In... Is ten zuiden of ten westen van Villach, hè. Oh, Carinthia, hè? Ja. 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 Dus hè, een beetje in die hoek waar Slovenië ook ligt en Ja, zo. in Kroatië. Kroatië. Ja. We zijn bijna op weg naar Kroatië. Hoe ging dat toen dan? Goed. Ja, dat geloof ik anders. Wanneer was het? Begin juli. 74. 70. 70. Ja. Oké. En jullie waren daar allebei op vakantie, neem ik En we aan? zijn samen op Oh, vakantie. samen? Met een zusje. Oh, dus jullie... Als chaperone. We kennen elkaar al 76 jaar. Hè? Waarom? Ja. Zijn moeder heeft bij mijn moeder gewerkt. Ja. En stonden we samen in de box, in de loopram. Oh my god. Ja. Ja. En dan had hij nog een beetje koud weg, want waarschijnlijk heb ik hem toen al een duim op de kop Ik kan gezet. het eigenlijk niet laten horen. Oh, geweldig. Jullie zaten samen in de box vroeger. Ja. Ja, ik heb er geen foto van, ik kan het niet Nee. bewijzen, maar... In Klein Vassag is de vonk pas goed overgeslagen. Ja. En vandaar. Dus, maar jullie kunnen samen dan ook heel goed out of the box denken. Ja, zeker. Ja. Heel gemakkelijk. Ja. In Kroatië nog relativeren. letterlijk. Maar hoe sprong die vonk over? Hoe ging dat? Want er was, jouw zus was erbij? Mijn zus was Als erbij. chaperone? Die wilde graag op vakantie en die was heel slechtziend. Dus ik zei, nou, dan ga je toch met mij mee, want hij mocht niet mee van mijn Nee, moeder. later. Later kwam Later dat. mocht hij niet mee. Nee, later. Eerst in het begin was het goed, later mocht hij niet mee. Want een man met 2 dames, nee, dat ging niet. Nee, En in dan in 1970. Dat Ja. was een beetje listig. Maar dus met een slechtziende zus waren Ja. jullie een beetje elkaars chaperon. Ja, zoiets. Ja, maar wij gingen gewoon lekker op vakantie. En hij reed lekker. Dus, hop, naar Oh. Oostenrijk. Dus hij had... Auto, hè. Met de auto en dan... het is een Hij bleef Het is een qua jongen, hè? Hij bleef een ondeugd. Ja.
Heel lekker. Hé, maar kan ik jullie wat te drinken aanbieden? Zometeen, is dat goed? Soep? Zijn dat kleindochters? Dat zijn de kleindochters. Dit is de jongste, dat is Nicky, die is nu 16. En zij is 18, dat is Lotte. Oké, dus die foto Zijn van onze zoon. Oké. Hoeveel kinderen hebben jullie? 2. 2. En zijn dat de andere klein? Nee, dat zijn dezelfde. Dat zijn dezelfde, maar iets langer geleden. Iets vroeger, ja. En dat is de auto van de dochter, die kleine gele. Oeh, dat is wel heel leuk. Ja, en daar zit onze camper achter. Ah! Dus, en die heb ik daar ook gemaakt. Van 120.000 kleine stitches. Van een soort mini-stack. Is dat mini-stack, dat was toch plastic? Van Ja, die plastic maar het zijn dingetjes die hele kleine dingetjes. Dit is veel ouder. Ja, is dit ouder? Voor Ja, die ouderen. kinderen hadden allemaal die grote blokken. Hè. Ja, we hebben Ja, allemaal En die dit enkele. zijn allemaal 2 bij 2 mm. Ja, allemaal kleintjes. Daar heb ik een maand over gedaan, op de vakantie. Over die? Ja, Die achterste zijn allemaal die stukken. ja. Oh my En dan god. van die blokjes. Dan kan je even inzoomen. Ja, ja dat lijkt zo'n foto, maar het is dan afgeleid van een foto natuurlijk. En Maar dan heb je dus een soort van schabloon, heb je? Ja, allemaal van die, ja, je stuurt dit op Ja? naar een bepaalde firma en die bekijkt dan de kleuren. En die zegt dan van, kijk, dit heb je nodig en daar krijg je. Wauw. En ik had hem beter een diamond painting kunnen doen, was je een paar €100 goedkoper geweest. Ja, Maar- dat is achteraf, hè? Achteraf, ze zijn allemaal achteraf. Hey, en die klosjes waarmee het je nu voor staat, met al Ja. die kleurtjes garen. Dat is van mijn hobby. Ik doe heel veel kaarten borduren. Staat hier ergens iets van jouw borduurwerk? Ja. Nee, de keuken vol. De hele keuken vol. Nee. Dat is een beetje haar domein en dat is Ja, uw zo'n domein. beetje. net voor mij, Even kijken, dit is Ja, alles. Daar zit ze, daar zit ze, daar zit ze. Dus u bent eigenlijk teruggedrongen in een hoekje. Ja, Ja. Ze hebben u in de hoek gezet. Ja. ja. Oh, dus dat is nog steeds die spreekwoordelijke Ja, duim die ja. ook in de box al... Kijk, dit zijn dan. En dit zijn weer met die stickertjes. Die Oh my goedkoop god, worden. ik zie het nu. Ja, Heeft u nog zo'n goede ogen? ik wel. Ja? Pas nieuwe ogen. Oh, pas nieuwe Pas ogen. nieuwe lenzen erin. Oké. Net nieuwe. Wat? Ja, net nieuwe. Net nieuwe. Waren ze toen ook al blauw? Ja, Die vorige? ja. Oké. Die blijven blauw. Die blijven blauw. Dus ik kan nu op uw blauwe ogen geloven als u Ja, zegt dat u helemaal. dit allemaal zelf gedaan Ja, heeft. helemaal goed. Ik ben nog met één bezig. Oh, wat leuk. Maar u stuurt dus altijd zelfgemaakte kaarten. Bijna altijd wel, ja. Ja, dat is toch eigenlijk veel Ja, maar die mooier. hele mooie worden te zwaar en dan moet je Nee, die afgeven. Kijk, en dit zijn nou weer kaarten die met stickertjes. Oh ja. Was, Ja. Beterschap, condoleance, die heb je helaas ook nodig. Ja, En, dat is ook het leven, hè. ja, hoort erbij, hè. Maar u verkoopt ze ook, zie ik. Af en toe, Af en toe. af en toe. Als mensen dan interesse hebben, dan zeg ik van Hoe lang doet u over zo'n kaart? deze, Ja? een dag. Een dag. Ja, En die kost dan €1,50. ja. Ja, maar hobby mag, dat kun je niet betalen, hè. Hobby kun je niet betalen. Nee, dat klopt. En je vindt het leuk, of je vindt het niet leuk. En wat zijn uw hobby's? Behalve die club uit Rotterdam. Oh, Nee, die is niet van mij, die is van haar. dat is mijn hartje. Ze doet voetballen, ze doet hobby, alles. Dus, Ik heb alleen maar een computer. Hij is, Oké. hij is Maar dat wordt ook anti-voetbal. steeds minder, want ik vergeet alles. Dus, serieus? ja, dan ben ik wat aan het doen en dan moet ik het dadelijk even doen. En dan, wat was dat weer? Wat moest ik nou terughalen? Vergeten. Is dat de leeftijd? Denk Ja, ik. Ja? mag wel. Ja. Maar u bent ook wel een beetje van de sport. Ja, geweldig. De autosport. Ik mag al, oh ja, dat En van wel. de F1, ja. Dat wel. Formule 1. Ja, dat. Maar ik kan er ook goed anders achter voor gaan zitten voor die kast hoor. Dus Ja? als je je bron maar een beetje meekrijgt, dan is het goed. Hij is van de beeldschermen. Maar u bent dus echt een diehard... Ja, maar ik ga zelden naar de wedstrijd, het is veel te ver naar Rotterdam. En dan maar heel af en toe, dan waag ik me er toch eens een keertje naartoe. Ja. En die andere is Club Brugge. Onze dochter woont in Gent. In hand. In Gent, In ja. hand. En haar man is
financieel adviseur bij Club Brugge. Oh, Dus we hebben nou ook geen paarse ballen meer in de boom, want dat mag niet, want dat is Anderlecht. Dus ja. we hebben nou mooi blauw-zwarte ballen in de boom. Wat gebeurt er? De bel. Oh, De buurvrouw. Zal Andrea wel zijn. de buurvrouw die niet op tv wilde. Die belde aan, dus is ze onderweg zit aan de... Maar dat hebben we nog zelden meegemaakt, dat mensen ingeseind worden door de overbuurvrouw. Maak de deur open, onderweg staat aan de komen deur. jullie nou... Nou, wij reden hier gewoon door. Kijk, daar is het toch. Maar hoe kom je nou in één keer... Dat komt van alles binnen. ja, dat is er zo'n... Die is af en toe... Zeker aangeven, of niet?